staan natuurlijk op het ijs van de Balzutterveert achter mijn huis. En hier luidt nog altijd zo'n 12 centimeter. En de zinnen weer er het bij, maar dan viel je dat die zinnen meer macht had. Dat het warmer omviel dan de temperatuur onjouwt. Wel, joen en vannacht. Ja, meer frost als de aanroende nacht. De aanroende nacht hebben we net al te lang die min 10 en alweer en min 12 graden hand. Maar vannacht toch wel min 12 graden en op Eiland zijn 8 graden frost. En dan tikt het even aan. Een gebied met sneeuw en bewolking gaat krek bij ons langs. Het westelijke pad van de provincie had even wat meer bewolking. Hetzelfde voor het westelijk waardgebied, maar het kleurt het weer flink op. En de wind die komt uit eerst tot zuidoost waai, is matig en vrij krachtig. Monoudai. Ja, monoudai. De zinnen erbij, bewolking, maar meestentijds toch aardig wat zinnen en een temperatuur tussen de min 2 en de min 4 graden. Dat is nog altijd een lichte frost. En de wind, ja, die zie ik het meer het oosten of noordoosten op en die zal zwak of matig wezen. Misschien in het kustgebied eerst nog even vrij krachtig. Dan terug naar de nacht van Tiese op Waasje. Nou, matige frost op de meeste plekken. Dan lijkt het die strenge frost er al uit te wijzen. En dan het vooruitzicht. En we zien het gebeuren. De temperatuur nu daar om bij de min 1, min 2 graden heen. Vooral op Waasje en Toosje die min 1. In de nacht min 6 of min zo'n matige frost. En in de nacht van vrijdag op sneeuw staan 9 graden frost. En dan kan opplakken de min 10 weer op de thermometers komen. Maar de frost is wat minder sterk als de aanroende dagen. We moeten morgen maar weer even in het winterwaarsje in.